Stefanie zit hier nog in de studio. Stefanie, ik wil eventjes verduidelijken. Ik ben dus yoga niet aan het uitlachen. Ik ben gewoon al heel erg lang radio aan het maken. Ik ben een beetje moe. Rijden compleet. En lachen is ook ontspannend. Dus dat is Dat heb ik wel gevoeld eigenlijk. Voilà. Wat gebeurt er? Oh my god, nee. Zeg maar, zoveel lawaai. Goedemorgen! Oh my god. Dat is echt het tegenovergestelde van de yoga dat we net hebben gedaan. Lekker touwen, hè, Marie? En de studenten ook, hè? Allee, succes nog, hè, zeg. Dat gaat goed, hè?